Inmiddels is Smaak zit tussen je oren niet meer weg te denken uit het centrum. Dit jaar werd alweer voor de 5e keer dit culinaire event georganiseerd. Ja, het doel is om de Venraayse mensen en alle gasten die hier komen kennis te laten maken met de agrarische sector rondom en in Venraay. Wat er allemaal te bieden is, wat er te maken is. We hebben ook een educatief programma voor de kinderen. Die hebben we afgelopen woensdag gehad. Kinderen spelenderwijs kennis laten maken met producten van de boeren. We laten ze ook daadwerkelijk naar die bedrijven toe gaan. Dan komen ze hier in de tent, dan krijgen ze een kookcursusje. En de bedoeling is, om heel simpel te zeggen, te leren dat melk niet uit een pak komt, maar gewoon uit een koe. Dat is al heel bijzonder. En ook dit jaar was er weer de bijzondere samenwerking tussen veel restaurants in de gemeente. We hebben 11 restaurants vanuit Venraay en omstreken. En omstreken zijn dan minstens de kerkdorpen. Daar komen de chefkoks, die komen al een hele tijdje bij elkaar. Die hebben heerlijke gerechten gemaakt van streekproducten die ook aanwezig zijn hier. Dus al die agrariërs die vertellen wat heel graag over hun producten. En onze chefkoks van die 11 zaken, die gaan van die producten, en dat is in dit geval heel veel asperges, ook lekker in deze tijd van het jaar, kun je heerlijk eten van hun gerechten. Nou, ondertussen hebben we lekker tapbiertje staan van Lindeboom. De organisatie heeft op het allerlaatste moment nog het plan gewijzigd. In plaats van een geplande dichte tent werd dit keer gekozen voor een open paviljoen. Het evenement kwam steeds dichterbij en de vooruitzichten wat betreft het weer zagen er wel heel erg rooskleurig uit. Sterker nog, 35 graden hadden we ergens zien staan. Dus we hebben afgelopen maandag na de markt om 5 uur zou de tentenbouwer gaan bouwen. Om 3 uur 's middags hebben we het hele zaakje omgegooid. Dat ging niet makkelijk. We hebben nu ruzie met een tentenbouwer, denk ik. Maar goed, we moesten wel, want de dichte tent was met dit weer geen optie. En we hebben in samenwerking met allerlei partijen hebben we het heel snel kunnen handelen. Onder andere de gemeente, want ja, de gemeente moet natuurlijk ook ineens de vergunning omgooien, omdat het ineens een andere tent, een andere opstelling wordt. Maar ik moet zeggen, top. De samenwerking met de gemeente gaat helemaal fantastisch. En met deze Lustrum-editie is een flinke stap gezet naar de toekomstige edities. De wensen die wij hebben is dat het zo weer blijft elk jaar en dat we een open tent kunnen houden. Want we hebben met een open opstelling zoals we nu hebben zoveel complimenten gekregen. Ik denk dat we niet meer terug kunnen in een dichte tent. Ik denk dat dit ook veel leuker, veel gezelliger is. Ja goed, en ik denk dat we het zo door moeten pakken, want het is een succesvolle editie. Dus ik denk ook met het avondprogramma en met de koks dat we gewoon moeten blijven samenwerken allemaal. En ja, dat loopt fantastisch en dat gaat goed. Mede door de feestavonden met optredens van onder andere Luf, Afslag 7, RU2 en DJ Willy, om Smaak zit tussen je oren genoeg te hebben omgezet om ook de komende jaren dit event te kunnen organiseren.